Hallo en welkom terug bij de Painscreek skilling. Maar, dit lijkt mij raar. Is het er straks ook zo? Nee, mijn Frank viel juist. We hebben nog altijd niet de gallery gevonden. Wacht hè. Attic security tea room balcony. Dat is hier. Dat is toch niet deze. Ik wist dat ik het niet gezien had. We moeten de vrouw met het punt vinden. Dit is Mona Lisa. Het gaat niet zijn. Nou, hier. Misschien moet ik eerst deze lezen. Pick up and read. We went hunting this afternoon. Scott's quite a fast learner. And he has good manners too. I told him to call me Charles, but he kept saying it's more appropriate to call me Mr. Roberts. Dus dit is van de man. Okay. He almost got the deer on his second try. If he keeps this up, I will take him over Bernard as my hunting partner. Dat is Trisha's been rather obvious in our interests. He's a good-looking young man and respectful to others. I don't mind his status. There's nothing wrong with being an orphan. If there is, it's his parents' fault. I know that Trisha fancies him. I've grown to like him too. Dus eerlijk gezegd, enkel was Victoria tegen de relatie Scott-Trisha. Want haar man begon hem te zien als een toekomstige schoonzoon. /zoon. Oké, en wat staat er dan op de volgende? Wacht, dit is 2 jaar voordat ze vermoord werd. Today is Mom's death anniversary. It's been 18 years since she passed away. I paid my respects at her tombstone. Vivian wasn't feeling well and chose to not come, so I asked Scott to accompany me. He brought fresh lilies. He said lilies suggest that the soul of the deceased has returned to a peaceful state. Sometimes I feel like he's a son to me. Daar zegt hij het zelf. Now that I think about it, Vivian is always getting sick during this time of year. I knew our relationship wouldn't be as close as we had it, but ever since Vivian discovered my affair, she has been the same. She only joked to her friends during dinner that all politicians are alike, and as a politician's wife, she has learned to close one eye. Sometimes I feel sorry for her. I think it was because of
Trisha that she didn't leave me. She's a good wife and a good mother. I'm grateful for that. Dus hij heeft haar verlaten. Maar 18 jaar geleden. Wacht, ik pak mijn notities er even terug bij. Dus 18 jaar is die moeder dood. Dus ik ga even moeten rekenen. 1993 min 18 is... Werkelijk, ik moet rekenen. 13 min 8 is 5. Toch? Ja, 5. 1 minder 8, 7, dus 1975. Dit kan een code voor iets zijn, zo. En August 27. Ook onthouden. Ik zie toch niks. Jawel. Push. 1975. Nee, 27, 1975. Of nee. 08, 27, 75. Ah, ik ben eruit geklikt. Ah, je ziet niks. Wat zou het dan nog kunnen zijn? Ik weet het eerlijk gezegd nog niet. Nee. Dus ik denk dat we hier dan momenteel alles gedaan hebben. Wacht. Niet vergeten wat we nog moeten doen. Dus voorlopig hebben we hier alles gedaan. We kunnen nog niet meer doen. Dan is de vraag, wat is onze volgende stap? Map. Wacht eens even. In Annie's courtyard ging er iemand iets doen. Wacht, er was een pakket in Annie's courtyard, hè? Dat was toch... Hier, en zeker een Steven heeft een pakket. Dat kan niet doorgaan. Gedaan in de Vivian Hospital is die een weg. Dus wacht, ik ben nu zo naar beneden gekomen. Ik moet gewoon naar beneden lopen. Nee, ik moet niet zo lopen. Ik weet eerlijk gezegd niet de straat in welke ik nu in zit. Okay. Ik zit op Town Center en Black. Town Center en Black. Hier. Ik zit hier. Ik kom hier uit, geloof ik. Nee, ik kom uit Black. Ik kom uit Black, dus ik moet... ik ben zo gekomen. Ik moet gewoon rechtdoor. Hier is de post. Morn café. En is courtyard. Oké, en is courtyard. Ik ben benieuwd. Dat we iemand levend gaan zien.
Oké. Old-fashioned way to listen to music. Right. Wacht, Mooncafé, zijn we daar niet juist voorbij gekomen? Ik denk het. Ik denk dat we juist voorbij Mooncafé voorbij zijn gekomen. Oké. En dan nog ons prikbord hangen. De rest zie ik hier precies niks meteen hangen. Painscreek Community Hospital closes its door after 60 years of service. Fund embezzlement, suspected the ski factor. Oh. Wanneer was dat? Dat was daarna pas. Dat was na haar dood. Dus, oké. Fund embezzlement suspected Jonathan Walker. Die naam komt mij bekend. Nee. Ik denk dat dat misschien degene was die tegen ons had gezegd van dat we naar hier moesten komen. Maar ik ben niet zeker. Ik kom de hele tijd tegen mijn dingen aan. Tegen mijn micro. Sorry hiervoor. Hè. Painscreek Community Hospital, one of the leaders in long-term rehabilitation for the elderly in Newland, finally closes its door after 60 years of service. Painscreek Community Hospital first opened its door in 1936, serving as a humble abode for treating patients and provided boarding for those in need of prolonged treatment. Vivian Roberts, a successful businesswoman, saw the need to revamp the hospital in the early 70s. She founded the Roberts Relief Foundation with the main purpose to support the needs of the village of Painscreek, starting with the hospital. By the early 80s, the population of the village and local areas had started to decline rapidly. Many young people who went to college did not return, and the number of seniors was quickly rising. With the increased needs for help, waarschijnlijk. Here's the key that you requested 7 times. Oh. Daar ligt een key. 7 black pine. Dat zijn we juist voorbij gekomen. Dat is denk ik de volgende dat we gaan kunnen doen. Staat er in onze inventory bij? Welke? Ja. Oké, het staat er niet bij. Gelukkig heb ik het dan geschreven. Oké. Trends and Fates. Mooncafé, dat hebben we in de dingen ook al gezien. De hook end. Belangrijk. Ik denk dat dat heel belangrijk gaat zijn, want we hebben daar een auto die aan vast is. Kan but not forgotten. Matthews. The animal. Sunday worship. En dan terug dat jongetje dat vermist is. Ook met dezelfde uitkeping. Deze twee nog openen. Nee, ik wil die boek lezen. Nee, geen diary. Jammer. Nummer een twee. Oké, dus
Mhm. Mhm. Dus we weten waar het heen gaat. Ja, nee, dat is 200. Deze moet ik hebben. Ja, nee. Dus dat is nog iets anders. Wie zit er op 200? Steven Moss, 201 moeten we hebben. Dus we moeten ergens een 201 vinden. Misschien in die kamers boven. Here's some of our users. Ah nee, dus zij maken de dingen. Zie ik. De Holy Bible. Zo een standaard dingen. Oh, wc-papier. Die heeft tenminste nog wc-papier. Deze baan uitgehaald. Nee. Dan 202 zijn. Nou, een bijrol. Ik weet niet of dat een ding is voor de allemaal op te pakken. Dear Stephen M., thank you for your rent payment. As stated in your rent agreement, however, when rent payments are not received by the 4th of the 4th, you must pay additional rent because of the late charge due or because you did not qualify for the rent discount. The required additional amount was not included in your payment and is therefore due. Amai, dat is wel veel, $85 in één keer bijbetalen. Rosalie. Ik wil nog wel eens rondgaan, maar ik denk dat we voorlopig alles hebben gedaan dat we kunnen doen. Echt, hè? Ik denk dat het belangrijk gaat zijn. Dus dit is 30.
Nou, ik heb nu toch geen cijferslot nergens niet gezien. Oh, wacht, ik heb deze nog niet. Hi, this is Oliver Gibson. I just wanted to thank you for letting me borrow your toolbox and shovel. I'm currently out of town for a few days, and I didn't get the chance to return it yet. In case you need them, it's currently sitting in my photo lab. Ask Mrs. Patterson for my spare key. Nee, is Mrs. Patterson. Is dat misschien? Nee. Ja, ik denk nu wel dat ik alles heb gehad. Dan gaan we naar die 7 Pine. 7 Pine. Ja, en dit was in Bernard's. Dit is waarschijnlijk Bernard's een house key in plaats van de house key van de mansion. Wacht aan. Nu even terug naar Black Pine te gaan. Naar daar? Nee, naar hier. Naar hier, hè? Ja, Black Pine. 40. Huh? Is die wel verkeerd? Town Center. Dit is toch Black Pine Road? Double? 10, 20. En dan toch niet anders. Black Pine. Ah, maar wacht. Hier gaat het verder. Oh. Oké. 3. Vijf. 7. Is dit het? Ja. Precies al goed. Oh nee. Read. Dear Daniel, how have you been, my son? It's been a while since I last wrote to you. I'm getting much better now. Dr. Johnson has assured me that I'm recovering well. I'm now working full-time at the mansion. The hallucinations are gone. There are just 2 more checkups to do and I will be done with rehab. How is Mom doing? Is she still working at that restaurant? I hope she spends enough time with you. I don't blame her for leaving, and I wish I could be there for you. I'm sorry things turned out this way. Please forgive me. I'm saving my money and plan to.
Wie is dit? Oei. Diary. I hate to admit it, but Scott is a good kid. He's hardworking, takes care of me. Ah ja, dat is die een dat... Allee, dat is die een dat... De gardener, geloof ik. Ja, ik geloof dat het de gardener is. Did I see her again? How can that be? Why won't an education work anymore? Did he give me cheap pills? No, it can be. As guilty as I am, we're all in it together. He cannot abandon me, they cannot abandon me. Ever since God asked about her, I'm starting to see Sophia again. Who is Sophia? Why did he have to mention her? I need more pills. I think I'm going crazy. Oh, Lord, I know I'm a sinner. I realize it now. That's why I'm going crazy. I know that nothing will do to bring it back. I pray that our sins do not pass down to our children. Please forgive us for what we have done. 1994. Nee, dat was een Joshua. En de reread stories volledig. Ja. Yeah. She is coming for us. Oei. Het begint creepy te worden. Ik ga het eens. Hallo? Hallo? Ja, nu ik kijk het gek. Echt wel. Ah, moest nu echt. Was dat Sophia? Dat gaat Sophia zijn. Hebben we eigenlijk gezegd iets anders dat we ook nog kunnen al naartoe gaan? We kunnen niet naar het cemetery. Daar hebben we nog geen sleutel van. We weten niet waar dat die ene woont. Waar dat de butler woont. We weten wel waar dat Dorothy woont, maar daar hebben we geen sleutel van. Van Oliver's fotografie hebben we ook nog niks. Painscreek Trinity Church zijn we ook geweest. Postal Service was dicht. Maar wacht eens even. Zullen we anders niet eerst naar het ziekenhuis gaan? Weet, kunnen we daar binnen. Dat is het enige dat ik kan bedenken. Ja, ik zit ervoor.
Hier en ik ga naar daar. Ja. Blijven lopen, blijven lopen, blijven lopen, blijven lopen, blijven. Maar wacht, dat was toch... Ja, dat was tot bij 2. Dat was toch afgesloten? Nu staat enter. En straks stond er geen enter, hè? Dan zijn we misschien op het goede pad. Dus. Next daar. Entrance. Next daar. Oké, dan zijn gewoon Frans pakken. Ziet er me verlaten uit, hè? Eigenlijk alles ziet er verlaten uit. Oké, wel gelijk. Reed. Matthew Brooks komt. Wacht. Teresa Roberts heeft hier geweest van 30 september tot 9 oktober ongeveer. En ik Finkel is langsgekomen. Nee, Matthew Brooks is 2 keer geweest. Staat er geen Bernard? If Father Matthew's feet placed under the flower pot next to the church. Dus church key. Flower pot. Dus dat is onze volgende stop. Next to church. Oké. Dus dat is ook al iets. Ik ben nu overal spoken te zien. Oké. Wacht, kan ik... ik kan zo een foto maken. Dit is misschien interessant voor. Want de T kennen we. Dat is dingen. Dat is die moeder die kanker heeft. En dit is Trisha Roberts. Die was ik in op zoek. Dus 102 en 203. Die kamers zouden moeten vinden. Kijk, medical records. Nurse station.
van de Tyler. Medical records one. Oh. Okay. Need a handyman. Scott Brooks. Oh, the map. This is a map from dingen. De map. Dus wacht hè. F1. Hier. We moeten op zoek naar 13. 13 is aan deze kant. Wacht. Zo naar boven gaan. Dus de IR hier. Dit is de Wanda's room. Derek visits me every day. Sometimes he smuggles the snacks I like, knowing I would never get them from the nurses. Other times he brings me flowers. They smell so wonderful. He knows that I love and Sense and Sensibility and reads me a chapter or two every time he's here. If he doesn't have to drive Charles for a few days, he stays past visiting hours and sleeps on the armchair, tending to my needs during the night and gives the nurses a break. He's such a good kid. My hair is falling off now, more now. I really don't like the chemotherapy sessions. They make me throw up afterwards. Every time Derek visits me, it pains me to see him holding back his tears. I want to comfort him, saying that I'm getting better. But my appearance betrays me. Sometimes I wonder if my life had any meaning at all, having mostly worked my whole life for the Roberts family. What will people say at my funeral? Will Derek think of me as a mother who has always been there for him? I could have done so much more if there was more time. Het is nog niet haar hele verhaal. En dan moeten we terug naar de medical room. Proper. Ah, iedereen. All inclusive. Medical room was hier langs de kant. Oké. Unlock. Hello again, Miss Roberts. How are you doing? What should we talk about today? The nurses have notified me that you haven't been eating your meals. Is there something wrong with the food? We know that currently this is a rough time for you. Your father has been asking for you. He wants to know if he can talk to you. Als tegen Theresa dat bezig is. Oh, Theresa spelen.
Raymond Brown. Raymond Brown. Raymond Brown, 7 Pebble Lane, 34. Wie is Raymond Brown? Denk het niet. Ik denk dat er niemand is die ons... Ronde Tyler, jawel. Ronde 43, want ik denk dat ik daar een sleutel heb. 43 Silver Lake Boulevard. Nou, we zullen wel zien. Zo'n kop of muntbied doen. Oké. Schrijver is Henry Johnson. Is dat niet die aan dat gegaan is? Wacht, journal. Newspaper. Henry Johnson's dead. Oké. Carl Thornton is niemand. Marilyn Fox is ook niemand. Rebecca Hunter. Denk het niet. James Conley, Bonnie Ramsey, Andrew Reid. Jawel, 7 alcohol dependency. Patient is bare. Dat is al mental unstable. Voor de rest sta je eigenlijk niks op. Dat is ook door die Henry Johnson geschreven. Oké. Dan Wanda Taylor, dat is van hier. Is van ACW Insurance. Ja. Ja, die hebben we niet. His insurance. Therapy. Diane Scale en de Read. Dus dit is voor de employer voor een speciaal wat dingen. Dus dat ze ziekteverlof hebben. Oké. Can someone let Catherine know that I found her missing pin and placed it in one of the drawers in the lobby? She's wondering I found it in the basement storage. Huh? Daria. Waar is de lobby nu alweer?
Wat doet dat hier terwijl die al langer dood is? Laten we naar boven gaan. En dan zo naar de lobby proberen terug te gaan. 10. Nou, deze kan ons dan voor. Ander precies niet. Milk. Zal misschien wel vervallen zijn intussen. Dean Nicole, I'm so glad I got your letter. I'm sorry too, and thank you for letting me choose Berry Berry time capsule. Geen blad aan. Dear honey, I heard from my mom that you're not feeling well and that you have to be in the hospital for now. I wrote this letter anyway, so I just wanted our capsule to be perfect. When you get better, you can put anything you want in my capsule. Call. Die zal wel aan het hoesten zijn geweest. Maar ik denk niet dat dat met onze zaak iets te maken heeft. Maar ik denk wel voor de achievements dat ik dat nodig heb. Two of 5. Nee, kunnen we hem dan niet oppakken? Goed wel. These last few months gave me the time to reflect for quite some time. When one comes to understanding that soon my body will be no more and I will turn to earth, the question arises of the purpose we frail beings have in our life. How my soul yearns for those joyful moments with loved ones when I was ignorant of such incomprehensible matters. Now I sit here just waiting for that, knowing that I will never have a second chance. If only I could express what I feel to my wife, kids, people I once called friends, maybe I could feel comfort. My body may be old to travel, but at least I can send something to them. A nurse has helped me prepare a package to send. I will see to it personally that gets dropped off. Once my body feels better. Last effort of a sick old man. Dying man's letter is mijn achievement. Dus het is toch wel waard voor alles eens te lezen. Ook al heeft het waarschijnlijk niks te maken met onze case. Nee. Ik denk dat deze is. Ja, het is toch 2 in.
Look. Even naar beneden. Oké. Zo, zo geweest. Ik ga omhoog. Oké. Zou er iemand... Heb je gedaan? Zijn we nu? Oké. Was er niet iets dat ik nog moest zoeken in de lobby? Ja, in de... Wat is nog verder? Ik denk ook dat ik juist aan het gaan ben. Nee, het zal aan de andere kant uitstaan. Kijk, ik ben mijn weg heel rap kwijt. Het is niet langs de achterkant, het is langs de voorkant. Hier lag ergens nog iets. Een pin. Pick up. Huh. Wie was er nou weer? Dat was van een Catherine. Ik zal het opschrijven. Catherine 1964. Ik weet het niet. Ik weet het niet.
Maar ja, we hebben het gevonden, een broodje. Oh. Ja. Dus iemand heeft gedaan. Nou, waar moeten we nu gaan? We kunnen oftewel naar de kerk gaan, oftewel naar Wanda's huis. De kerk ligt hier. Waar ligt Wanda's huis? Nou ja, ik heb het opgeschreven, hè? 43 Silver Lake Boulevard. Silver Lake Boulevard ligt hier. Het is eigenlijk niet zo ver van de kerk vandaan. Ik denk dat we eerst wandelen gaan doen. Hè. Oké, Silver Lake Boulevard. Nummer 43. ...20, 25... ...29... Oh, no. Ik ben op tijd lopen. Het is ook nog Silver Boulevard. Denk het. 30... 32, 35... 32, dus nog verder door. 39, 34, 35, 41, nee, 43, 43. Scroll. Het is gewoon vaas.
ik toch... Hmm. We went cycling today. Scott said he can ride faster than me. Of course it isn't true. So we had a competition and Trisha was a referee. We set the goal line to be the fence in the front of the river. I was winning until we almost reached the finish line. I braked to prevent myself from crashing into the fence. But Scott didn't brake. He pedaled harder as he approached the goal. I yelled at him to stop, but he didn't listen. By the time he crossed the line, it was too late. The brakes didn't stop him in time. His bike hit the fence and he launched into air, landing on the rocks by the riverbank. I ran to him. There was blood coming from his head and scratches all over his arms and legs. Trisha came up to him and tended his wounds. She seemed to be sobbing, even though Scott was the one bleeding. I think I'm hurting more than him. So he's jealous. While cleaning the garage, Charles approached and asked if I would like to be his chauffeur. He said his current driver wants to spend more time with his grandchildren and is planning to retire. I have by the end of this week to decide. It's a good opportunity. I get a raise in salary and I get to travel around the country. I think I will say yes. Trisha came today and suggested we make our very own time capsule before I start with my new job. I thought it was a good idea. We buried the box near a big stone in the cemetery. Before leaving, we made a promise to each other that we will open it in 10 years. I had the chance to walk around New York today. As I went into a bookstore, I remembered how much Trisha loved notebooks. There was one that was really cute. It was big, expensive, but I think she will like it. I should surprise her by giving her the notebook on her birthday. I didn't expect to be traveling this much as a driver. On one hand, I miss my mom. On the other hand, I get to stay in nice hotels. I guess it isn't a bad deal. Charles treats me very well. He even gives me extra allowances on these trips. Maybe I get something nice for mom next time. We went hunting near the river. According to Scott, there is a nest in the drain hole that sometimes had eggs. I told him it might be dangerous, but he assured us that it's fine. So off we went. Sure enough, there were eggs. I didn't know what eggs there were and decided to stay a little further away. Scott started to collect them. When I noticed something moving, Trisha was able to shout out that it was a snake. I stood there, frozen, not knowing what to do. Scott turned and saw the snake. He then spread his arms out and walked slowly backwards. Trisha was behind him. He extended his right hand with the stick towards the snake and slowly placed the bag of eggs on the floor with his left. When he reached me, he grabbed my arm and said, "Run!" We all ran, screaming our lungs out. I think that was the fastest I ever ran in my life. I miss the old days when it was Trisha, Scott, and myself, hunting in the back of the woods, playing by the lake. It's not that I don't appreciate what Charles has given us, such as the house we live in and our jobs. I just miss the time when we were young and carefree. We would go anywhere and nothing would stop us. I miss Trisha. Why doesn't she realize that I like her? Vriend. Dus er komt nog iets van Dirk, want ik heb nog niet heel het verhaal van Dirk. Nou, dit was niet over zijn moeders kanker. De laatste van de geliefde. Dirk T. Trisha visited me again. Ever since Scott was fired and I was told not to see Trisha anymore, she's been visiting me quite often. Not only is she angry at Vivian, she's also annoyed with Scott, saying that Scott is avoiding her.
Dit is rond de dood van de moeder. Allee, rond de dood van Vivian. I visited mom today. Her cancer has relapsed. After her tumor disappeared 2 years ago, no one expected it to return again, especially this quickly. Mom looked fine and seems to get used to the hospital visit. Dr. Johnson? Wanneer is hij gestorven? Last seen 28? Ja, ik geloof dat de laatste dag is. Dr. Johnson said the chemotherapy sessions are needed due to the late stage cancer and that she would need my support more than ever. Upon leaving, I saw Scott talking with Dr. Johnson. They looked serious. I wonder if Scott found a new job after being fired. Dr. Johnson's body was found near Cherry Creek Lake today. The police came and interviewed Vivian. Apparently, she was seen with Dr. Johnson a lot. Vivian was heard with her voice raised at police during the interview. Trisha got frightened and locked herself in her room. I don't know what's going on. The police came to my house to interview me again about the death of Dr. Johnson. I'm so tired of all that has happened recently. Scott came back with Father Matthew today. Their lawyer came too. Reporters were waiting at the church, asking why they would allow a killer back to Painscreek. Trisha came back from the hospital and was desperate to see Scott. When Charles and Bernard stopped her, she broke down in tears. What can I do? Ze hadden niet volledig verhaal. Of zouden ze samen zijn? Ja, dat zowel het verhaal van mama moet eindigen als zijn verhaal. Oh, dat is van Marsha. Nee, Marie. Wanda. Nee. Hoe lang ben ik bezig? Ik denk als ik dit huis heb afgewerkt, dat ik dan even terug ga stoppen. We zijn een uur bezig dan. Derek turned 4 today. Vivian organized a small party for him. I really appreciate what she has done for us. After blowing the birthday candles, I asked him what he wished for, and he said, I wish to see Papa. I did not know what to say to him. I couldn't tell him that his father left us. Vivian is being hospitalized for mental instability. Dorothy has asked me to take care of Vivian while she remained at the hospital. I wonder how Vivian must be feeling right now, knowing that she might not be able to convince anymore. Magdalena wants a boy to continue the family line. Not being able to have children anymore will be devastated for Vivian. I pity her. I just can't stand Sophia. She's not that pretty. She barely is working a year here, and others are already serving her hand and foot. She's just taking advantage of the Roberts family. I don't trust her. I wish she'd just disappear. Het meisje dat Andrew Reed guilty over voelt en hallucinations van ziet, heeft gewerkt bij de Roberts. Hmm. I need a tool. Okay. Thank you, Wanda, for your hard work, Vivian. Dit was een cadeau van Vivian. Oh ja, dat is wel een goed cadeau.
Ik denk dat ik dan alles hier heb gedaan. Het is wel raar dat ik niet de achievement krijg voor het verhaal van Dirk. Dus dat betekent dat er iets mee aan de hand is. Dus zowel met Dirk als met Wanda's. Geen stalkerkit? Oké. Dus ik denk dat we de volgende keer naar de kerk gaan. Ja, ik denk dat daar het volgende is. Want de mensen hebben we gedaan, dat hebben we gedaan, dat hebben we gedaan, dat kunnen we niet binden, daar hebben we geen sleutel van. Geen sleutel van gedaan. Dus dan is het deze volgende. Ik weet nog altijd niet waar de butler woont. Anders konden we naar de butlers gaan. Weet je wat, ik ga totaal wandelen. En dan vergeet ik niet hoe ik eraan kom. Dat wil zeggen. Maar wacht. Dit is de kerk, hè? Maar dat was echt dichtbij. Oké, nee. Zo gaan we stoppen. Dan we de volgende keer hierop uitkomen. En ik zou zeggen, like, subscribe en tot de volgende maar. Bye bye.